wel blij mee. Ja, ik ook. Toch? Ik vind echt voor tij echt bam. Marij ook, die schijnt heel veel aardbeien te eten. Ja, maar... ik weet er alles van. Ja? Ze heeft me al zo vaak uitgenodigd. Echt waar, ja. Nou ja, ik moet het nog gaan doen, maar ja goed. Maar buiten dat, nee. Laten we in hemelsnaam blij zijn dat Tij weer lekker boven Jan is. Ja. Beetje opium erin. Of Theo en Mary, wat is het? Ja, perfect. Ja. Maar Dick, ik moet je toch één ding zeggen. Tij en Marij gaan weer als een raket. Maar dan krijgen we de gezeik weer met dat veldboeket. Dat is lekker binnenkomen. Nou, ze zijn weer terug, dames en heren. Na verplichte rust van een half jaar na een rugoperatie van Tij hebben ze weer besloten te gaan optreden, Tij en Marij. En daarom zijn ze hier. Welkom. Ja, dat gaan we natuurlijk in het dialect doen, want dat hoort erbij. Deze week kwam er eigenlijk beter nieuws, Tij, want er gebeurt weer opgetreden. Dat betekent dat er ergens een soort van verbetering in zit, of niet? Jawel, er zit zeker een verbetering. Alleen wie iedere mens, ik ben een heel ongeduldig persoon. En het is al 5 maanden geleden dat ik geopereerd ben. Dus dan maak het toch wel langzaam. Het lichaam denk ik dat het toe luurt. Ik wil het goed proberen, maar ergens moet die negatieve spiraal waar ik eigenlijk al heel lang in leef. Want er was ook nog een hele tijd voor de operatie. Die wil ik heel graag ombuigen naar een positieve spiraal. Het is niet zo dat Marij de hele tijd aan die jeske trekt van ik wil het podium op, ik wil het podium op. Walle Marij, wie zit daar? Nee, echt niet. Nee, als ze gezien is wieveel pijn dat heeft gehad, dan kan ze alleen maar ervoor hem zien en helpen wat nodig is. En dan begint ze echt niet te trekken aan iemand. Alhoewel het pijn dat we niet kosten, dat had ik eigenlijk niet zo erg gedacht als wie ik het ervaren heb. Nou, voor de mensen die misschien dat niet gans meegekregen hebben, we hebben even een instartje van januari uit de kast gehaald. Toen was de situatie zo. Ik kan niet lang stonden op het bijna 3. 2 liters zou het bijna helemaal dichtklappen en leven of met morfine maakt natuurlijk ook de stem anders. Ik bedoel, het wel pijn verzachten, maar ook de stembanden verlammen enigszins. Dus het zou gewoon gaan en maar gewoon. Maar deze pijn is zo erg en mensen met chronische zenuwpijnen die herkennen dat. Die is zo erg dat ze eigenlijk wel eens af en toe denken van ik zou het niet erg vinden morgen vroeg niet meer wakker te worden. Ja. Maar dat is echt heel erg. Ja, dat is zeker erg. Ja. Maar dat gaat dan niet gebeuren, Tij? Dat doe maar niet. Marij, ik zocht dit interview toen. En Tij, gans emotioneel, zei nogal wat. Wat dacht je toen? Nou, wat ik toen eerlijk dacht is, van dat is pas televisie maken. Dat was een eerlijke gedachte. Ja. Ik heb Tij natuurlijk dat al zo gezien, want hij had helse pijn gehad. Als ze door heel veel morfine moest slikken, dan werd ze dat heel veel pijn moet hebben. En ik ken de achtergronden, dus ik keek hier niet van op dat dit er zo goed kwam. Toch even de vraag van de verslaggever, dat heel erg is, was er volgens mij wel en hoe het hecht, want ik ben wel zoiets al ook heel eerlijk volgens mij verteld, Tij. En niet investeren om meer draait wat dat betreft. Nee, ik ben over het algemeen wel een open boek. Een open boek is natuurlijk heel prettig. Niet altijd, want er kunnen ook dingen tegen je boek weren. En ik blijf toch zeggen, chronische pijn, of dat nou zenuwpijnen of rheumatische pijnen, dat sloopt zich. Dan kun je minder slopen, et cetera. En dan de emotie wordt, die een drempel wordt ook toch een heel stuk leger. Dus die troon komt er wel eerder dan. Wat is er veranderd in de tussentijd van dat interview en no? Wie vult zich no? Nou, ik voel me natuurlijk nog lang niet genezen. Genezen zal ik nooit. Dat klinkt een beetje zwaar, maar ook bij mij hebben ze voor 5 jaar terug een ziekte ontdekt in het zenuwstelsel. Dat betekent dat de dunne vezels, dan wil ik niet te technisch weer, maar de dunne zenuwvezels zien afsterven. En de grote zenuwvezels die zorgen dat we kunnen functioneren. En de dunne vezels zien afsterven. En dat kenmerkt zich vooral in, en dan weten mensen dat ook, ontzettend spijten als ze zware warme lamp op je komen. Zo niet. IJskoude handen, voeten. Gewoon al 5 jaar. Zeker met de 3 pittenzakken die gewoon in de magnetron iedere avond. Een hartje zomer. En dan ligt er één op de veut, één op de hand, één op de boek. Ze zien ijskoud. En dan is het boete 30 graden, bij wijze van spreken. En wat er ook bij hoort is continu pijn. Dat is niet weg te... Continu pijn, ja. Overal? Overal. Dat zien een mes stikken door het lichaam. En daar heb ik natuurlijk dat fijn 25 jaar als ik het kunnen verzwegen. Maar door dit kwam erbij, dus zit er eigenlijk los van een vernauwing. Men noemt dat een stenose in de rug, wordt dat de zenuwbaan die naar mijn linkerbeen gaat, die zit helemaal klem. En die hebben ze weg moeten, vrij moeten maken, dus wat bot weg moeten kappelen, wat weefsels weg moeten houden. En er is nogal gerotzooid op zijn plat venlo-stickers maar te zeggen. Maar er zit wel iets van een soort van verbetering in ja, als ik de dag van vandaag mag schetsen, ik voelde me vanmorgen
De Koning te Riek. Ja. En vanmiddag slijden de eindelijk ertoe. En nou op dit moment? Ik heb behoorlijk pijn, maar ja, ook ik slik nog altijd 4 keer capsules morfine per dag. Dat is toch de groei erin, want gisteren had we een hele goeie dag. Ja. En in oktober kon ze niet meer lopen. En nu lopen al soms 20 minuten. Dus er zit zeker wel groei in. Nu is het zo dat zich al wat maanden nog niet werk kost. En de kinderen even ook niet zingen. Het is misschien een vervelende keuze die ik nu voorleg, maar wat vindt ze nou eigenlijk erger? Nou, of is het allebei? Nee, ik vind mijn werk is mijn inkomen. Mijn werk is ook nog eens iets wat ik zelf ooit in de Vicquerie ziekenhuis heb opgericht. Daar heb ik al... Want dat is let het hele verkoud doet? Ik heb ooit de virologie opgestart. Virologie, dat betekent alles met virusinfecties. Hè? En dat heb ik 25 jaar volledig gedaan. En toen kwam ik half in de WHO, dus met halve dag. Ook dus natuurlijk door die dunne vezel, polyneuropathie. Zo het die ziekte. Ja, ik kan er nog een moeilijke aan. Maar ben ik halve dag gaan werken en toen is degene die de keer moest trekken, dat was ik, maar is een ander voor in de plaats gekomen. En ik ben vakspecialist geworden. En nu vecht ik natuurlijk met die 50% te behalden. En dat maakt me wel nerveus, moet ik zeggen. Wie hestigt hij door hier kunnen slijpen? Wat duist ze dan? Ja, eigenlijk doe ik dat al heel lang, al voor deze periode, want hij was natuurlijk altijd al wat ziekelijk. Vooral luisteren. Luisteren naar wat te zeggen heeft erover. Dat het in ieder geval zijn hart over kan luchten. Dat niet ook nog een probleem gaat worden. En troosten. En een keer naar de apotheek voor hem gaan. En een boodschap voor hem doen. En een keer een wasje doen. Of een keer iets strieken. En een keer wat koken. En vooral ook de deur openzetten. Zodat hij ook eens op een andere bank kan gaan zitten of liggen. En een andere televisie kan bekijken. Want is het probleem niet ook een klein beetje dat ze als zich optreedt. Dat de meeste mensen niet zullen zeggen van. Nou, daar staat iemand die heel erg veel pijn heeft of iets heeft. Überhaupt misschien wel. Nee, maar dat hoeft niet. Van uw collega hier zelf bij de omroep, die ook ernstige pijnklachten heeft, denk ik dat de mensen ook nooit gezegd hebben van, dat zuus aan hem of veilig wat. Maar vindt je het niet lastig om er dan toch te stomen? Wat ik heel moeilijk vind, is het handelen van mensen zodra dat ze weer op de straat lopen. En de loopt 20 minuten wat Marij zei, dat is me gistermorgen gelukt. Gisteravond holde ik de 10 minuten nog niet. Maar dan moest ze genezen. Voor de volksmond moest ze genezen. En als ze dan ook eens een keer aan een hoek van een bar steeds met een glas bier, ja, dan wordt het moeilijk. Is er dan veel onbegrip bij mensen soms? Nou, ik vind toch dat er heel veel begrip, als je met directe collega's op mijn werk kijkt, en ik heb er 40 in de 40. De hele medische microbiologie met virologie, parasitologie en serologie en al die, en al die dingen. Dan zijn het er 41. Ik vind dat ik er tot op de dag van vandaag iedere dag steun van krijg. En de boetewereld, ja god, ik bereiken die negatieve berichten niet. En ja, ik heb al heel lang in de coachenzorg, in het fysieke, maar ook in het mentale vlak. En die hart me natuurlijk om te zeggen van kom op. Ja. Hè? De geest het en leidt in leven. Ja. En wat heeft met andere mensen te maken. Maar ik heb van mezelf dat karakter niet. Wat zijn de reacties van fans? Want er zijn ongetwijfeld veel fans die zich dan aanspreken en zeggen van wie is het? Of wie... Ja, nou ja, ik word bijvoorbeeld iedere boodschap die ik deed aangehouden door mensen die dat heel goed bedoelen en die zich dan geïnteresseerd vroegen wie het ging. Nou ja, toen had ik inderdaad in januari zoiets van, ik heb het nu even gehad, ik moet maar eens even een sluiproute nemen in Tegelen. Supermerk. Ja, bijvoorbeeld. Maar ook nu weer valt me gewoon nu in de krant dan heeft gestaan of het heb op de televisie geweest, op de radio, met de melding dat we weer gaan zingen. Zo hartverwarmend. Ja. Mensen gunnen ons dat echt en mensen zien zo blij voor ons. En ja, dat hebben we als heel warm ervaren wel de laatste tijd. Je ziet al 27 jaar. 29 jaar. No, 28 jaar. 28 jaar. En dan hebben ze ook hele grote fans. Ja, dat is echt. Ja. En dat is ontzettend warm en fijn. Ja. We hebben een voorbeeld van zo'n fan. Laten we maar eens even vind ik leuk. Ja, maar wat ligt er van de handdoek nog op de bank? Die heb ik van Tij gekregen. Die heb je zelf gebruikt. Hij is nog niet gewassen. Die doet me echt wat. Er zijn heel veel nummers die mij gewoon echt wat doen. Dus dat is in de handdoek die dat Tij gebroken is en die is nog niet gewassen? Hij is nog niet gewassen. Er zit de zweet van Tij nog op. Gaat dat wel nog gebeuren? Nee, absoluut niet. Nee. Maar af en toe even ruiken aan de handdoek? Ruiken aan de handdoek. En wie ruikt Tij? Lekker. Heerlijk. Het ruikt wel heerlijk. Echt Tij. Ja. Tegen die maand eens een keertje van gehad is. ik durf het niet te zeggen als ik het met kerstmis en met de ziektegeschiedenis en ja, ik kan eigenlijk 16 en 17 kerstkaarten
En dan heb ik het over per week een wiefkaart. Maar dat is toch fantastisch? Ja, dat is zeker fantastisch. En zeker dit soort mensen, die wil ze dat niet ontnemen. Natuurlijk, het belast me gewoon eens. Maar ik vind gewoon, de Meugstien fans niks ontnemen. Als die mensen er zo gelukkig, en dat is een stuk van hun leven geworden, dan laat ik dat toe. Alleen ik moet me af en toe beschermen. Ja. Maar je gaat toch het podium op, Marij. Gijstig hem extra in bescherming nemen dan. Van Tij, nou even rustig aan. Ik heb het toch al altijd gedaan. Ja, ik was toch altijd wel... Sommige mensen zeiden door bot of hard tegen. Maar ik moet hem af en toe beschermen. Nu weet je waarom. Bescherming, dus. Ja. Maar, nou ja. Want er komt nou een soort van tour. We doen nou net alsof je helemaal terug ziet. Ik heb even gekeken, het is ongeveer 8 minuten wat je moet invullen in een soort van toertje. In een tour van Jos Menne, frontslanger van Sinatra, 90 jaar uit de wereld, te bestierd met zijn rockorkest. Dan ga je de Limburgse tour doen en die hebben ze over 1,5 jaar terug voor benaderd. En die vonden nu een moment van, kom op, die 8 minuten, dat moet ik toch. Dat fysiek is dat te doen? Dat is fysiek te doen, denk ik. Maar ik moet ergens beginnen en doen dat met de ondersteuning van medicatie. En ik kijk wel. Probeer het. Ja, we gaan even kijken naar de instart van een nieuwe clip. Wie had die clip? Weekend. Weekend, daar komt ze. Want als het weekend is, begin ik helemaal feest. Ik zet de vleugelsboete, kom weer groeten voor. Ik hou van gezelligheid, kom loop maar, kom hier gein. Cameramensen stonden hier altijd te zweeën met de hand. Een heerlijk Tij-en-Marij-nummer, maar dus tijdens huwelijk te swingen, Tij. Nou, het was toch in een tijd dat ik toch al aan de morfine zo duur. Maar het had te maken met een touroperator uit Limburg als naam wou verbinden aan zijn product. En in ruil daarvoor wordt er een deal gemaakt dat hij het liedje betaalde en de clip. De commercial voor de touroperator is in Engeland opgenomen, dat is in Ashford. En Tij is liggend. Dat was dus voor de operatie in een koude herfstdag. Is hij liggend 5 uur in een busje naar Dover gebracht. Want eigenlijk stond er 3 dagen via Hoek van Holland. Maar dat was voor mij niet holbaar. En dat de touroperator natuurlijk, die moest zijn commercial opgehoord hebben. Want de folders kwamen hoe, dat zit van het nieuwe seizoen. En zodoende is dit binnen een koude. Kosten nog moeite gezien ook gespaard? Ja, inderdaad. Het was zeer vermoeiend. Marij, wie kijkt zich tegen de nieuwe start aan? Ja, nou ja, het komt heel fijn uit dat met dit voorjaar, met deze lente, dat we niet mogen beginnen, lekker fris erin. Ik heb eigenlijk hele goede hoop. En ik denk zeker nu we zo mondjesmaat zo'n beetje kunnen beginnen met die optredens, 2 liedjes in zo'n theater een paar keer. We bouwen dat er nou uit, net zo wie dat met lopen en met de rest uit. Ik denk dat het wel heel lukken. Hoopvol. Want echt om mij stoppen, dat wordt gedaan. Alsjeblieft nog niet. En anders zoek ik iemand anders. En volgens mij is Ruud nog niet zo lang geleden gestopt. Dat ik best wel stijf al heel snel in. Maar deze grap hebben we al dat gemaakt. Oké, geef er een vuilboeket. Ik kan ook zingen volgens mij. Nou, kunnen ook met z'n drieën. Ja. Nee, Tij, die stelstichting het jaar 2014 voor. Ik keihard knokken, terug op de eerste plaats terug naar mijn werk. Want toen snap je natuurlijk, ik denk dat ik dadelijk stond te zingen en nog niet aan de werk ben. Ik doe alles in overleg met natuurlijk een bedrijf, met mijn hoofd op het werk, et cetera. Ik ben wat dat betreft ook een open boek, want ik kon er niet op liggen. En door hoop ik dat er heel snel, dat deze vervelende pijn ook een beetje goed gaat douwen. Maar beetje. Maar beetje. Hij is een doorzettelijkheid. Dat idee hadden we al een beetje. Wanneer kunnen we ook voor de allereerste keer zien optreden? Vanaf nu? Nou, dan moet ik heel mensen morgenochtend heel kort. Maar dat is 8 minuten? Een vriendenclubje, maar dat is echt heel kort. Maar het wordt eigenlijk 4 april in het Munttheater in Weert bij de show van Jos. En we hebben Facebook en we hebben de website. En daar zit je heel druk mee, dus daar kunnen we altijd volgen. Fantastisch dat je er was en heel veel succes. Dankjewel.